Culinair spektakel in Luxor Theater Venray. Het is vandaag 3 april, dit is het Peel en Maas Journaal. Gisteravond organiseerde het Luxor Theater Venray Fucking Perfect. Een avond waar film en culinair genieten werden samengebracht. Naar aanleiding van de documentaire Sergio Herman Fucking Perfect werden prachtige gerechten geserveerd. Vanavond een bijzondere avond voor Luxor Venray. Dit is nog nooit gebeurd volgens mij hier, of wel? Nee, niet in deze format in ieder geval. We hebben vorig jaar Tour of Taste gehad. Dat we in de zaal een gerecht serveerden tijdens een trailerblok. Dat werd zo ontzettend leuk ontvangen door gasten en door onszelf en door de koks. Dat we zoiets hadden, hier moeten we een vervolg aan geven. En vanavond was het perfecte moment. En gaat dat eigenlijk wel samen, een bioscoop en dineren? Nee, eigenlijk niet, uiteraard. Want wat we hebben moeten doen om het vanavond te realiseren is echt enorm. We hebben echt bergen werk verzet. Maar het gaat gewoon goed komen. Onze chefs René Brine, Matthijs en Van der Bijkorf en Roel Linsen van Kookstudio De Rede, die hebben gewoon echt fantastisch werk verricht. En de voorbereidingen zijn top en het gaat helemaal goed komen. De film gaat over 3-sterrenchef Sergio Herman en zijn afsluitende tijd in zijn restaurant Oud Sluis en de overgang naar zijn nieuwe restaurant De Jane in Antwerpen. Omdat de film over eten gaat, is het idee ontstaan. Een diner serveren in een bioscoop. Heeft u dat wel eens eerder gedaan? Jawel, 1 keer. Ook hier. Dus vandaar is dat idee ontstaan natuurlijk. En met deze film Fucking Perfect is dat natuurlijk mega top. Ja, want werkt dat een beetje, een filmzaal en een diner serveren? Nou, op deze manier super. We hebben natuurlijk om de anderste rij vrijgelaten. Dus dat de bediening mooi de rijen in kan. Iedereen komt aan zijn natje en droogje toe. Dus ja, kan niet mooier. Spannend. En het diner heeft ook een thema? Fucking Perfect. Kan niet anders, hè. Vriend Sergio. Prachtige film. Proberen we prachtig bij te koken. Dus met de vrienden. Dus helemaal top. Ik ben oud leerling al van René, dus het vak een beetje door hem heen gerold. Qua jong, hè? Ja. Jeroen heeft ons gevraagd. Ik geloof dat inderdaad de eerste keer met de Tour of Taste heeft René hier al gekookt. En zodoende is de vraag ontstaan. En dat lukt wel, dat bereiden zo in een bioscoopzaal? Jawel, we hebben stiekem best wel wat handjes achter de schermen. Dat zien ze niet, maar er staan nog een 10-tal mensen die ons mooi meehelpen. En dan krijgen we dat wel voor elkaar, dat weet ik heel zeker. Het Venrayse publiek moest even wennen aan het idee betreft een combinatie film en diner op schoot. Maar dat het uiteindelijk toch als uniek en bijzonder werd gezien, bleek uit de opkomst. Nou, we hoopten eigenlijk op 80 bezoekers, want we hadden zoiets van, nou, dat zal wel een beetje een break-even punt zijn. Het liep erg moeizaam in het begin, maar na social media schoten de reserveringen omhoog en we zitten volle bak. Chef, we zijn er... Ja? De aanwezigen, waaronder ook collega Koks, waren enthousiast over de opzet van deze bijzondere avond met als thema asperges van de koude grond. Heeft u ooit wel eens zo luxe met een bord op schoot gezeten? Nee, inderdaad. Het is de eerste keer. Zo luxe, inderdaad, ja. Nee, nog nooit. Geweldig. Dus we zeiden hier toen we met zo'n groepje samen zaten, nou, krijg het maar eens voor elkaar. Met z'n allen in een bioscoop eten. Nou, bijzonder. Ja, en dan ook nog zo'n kok en alles erop, de hele entourage eromheen. Super. Hoe is het eten vanavond? Nou, hier is echt niks op aan te merken. Het is gewoon heerlijk. Gewoon, ja, fucking perfect. Heel lekker, ja. Heel lekker. En goed georganiseerd, ja. Ja, mooi. Herkenbaar, ja. Herkenbaar? Ja, nou ja, gewoon iemand die gewoon gaat voor zijn werk en voor zijn zaak. En ontzettend veel uren in maakt en heel veel investeert. Interessant. Ja, perfect. Fucking perfect, toch? Inderdaad. Nou, ik zei net tegen mensen, ik zou willen dat mijn personeel deze documentaire zag. Want dan was ik in één keer niet meer zo'n klootzak in de keuken. De stemming in het Luxor Theater was zodanig dat een volgende uitdaging van film in combinatie met culinair genieten zeker tot de mogelijkheden behoort. Tot zover dit Peel en Maas Journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er een nieuwe aflevering van Venray van Toen. Zondag en maandag, de beide paasdagen, is er om 12:30 en om 2:30 een evangelielezing. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer.
Vanavond is er bewolking en wordt het ongeveer 7 graden. Ook vannacht is het overwegend bewolkt en koelt het af tot zo'n 5 graden. Morgen blijft het overwegend droog, er volgen opklaringen met zonnige perioden en het wordt ongeveer 10 graden. De beide paasdagen zal het overwegend droog zijn. Zonnige perioden, wolkenvelden met stapelwolken en een kleine kans op wat regen. Met een maximale temperatuur voor zondag met 10 graden en voor een paasmaandag 13 graden. Mooie paasdagen gewenst en tot dinsdag.